De naam Huls is afgeleid van de Huls, een struik die veel in de omgeving van de plaats voorkwam. Stadsrechten heeft Huls in 1180 gekregen. Het was een havenstad tussen 1100 en 1795. De stad bloeide op door de aanwezigheid van de haven en de boemering die ten noorden van de stad plaatsvond. Het oudste zegel van Huls uit 1226 toont Sint Willibrord, is de basiliek ook naar vernoemd. Latere zegels tonen een gekroonde klimmende leeuw die nog steeds in het wapen van de stad voorkomt. In 1453 werd de stad tijdens de Gentse opstand, ook genaamd Zoutoorlog, vrijwel geheel verwoest. Van 1453 tot 1477 werden de wallen en poorten versterkt, maar de Gentenaren brandschatten de stad opnieuw in 1485 en 1491. In 1591 viel de Huls in staatshanden, waarin de 1596 Spaanse troepen onder leiding van aartshertog Albertus van Oostenrijk de stad veroverden. Zij begonnen in 1615 met de ombouw van de verdedigingswerken tot een vesting met 9 bastions, 5 ravelijnen en 3 poorten. De zo versterkte stad kon de belegering door prins Frederik Hendrik echter in 1645 niet weerstaan. Huls bleef een belangrijke vesting, die in 1702 de Franse troepen buitenhield. In 1747 viel Huls in de handen van de Fransen. Toen in 1830 België onafhankelijk werd van Nederland, hebben de Franse en Belgische militairen geprobeerd om Zeeuws-Vlaanderen te veroveren. Bij de katholieke delen van Zeeuws-Vlaanderen kreeg de opstand ook weerklank. Bij de wapenstilstand in november 1830 werden provinciegrenzen als scheidslijn gebruikt. Daarna was Huls alleen nog in de handen van de Belgen tot 1831. Huls werd door de Belgische regering toebedeeld aan de stadsdeel Dendermonde. In 1845 werd de vesting aangekocht door de stad. Ze bleef intact en ze werd van Nederland. Pas na 1860 begon er enige bebouwing buiten de vestinggordel te ontstaan. Ook kwam er in 1871 een spoorstation, dat echter in 1952 werd opgeheven.